Welkom bij Boomerang les 2 deel 2. We hebben daarnet de drums ingespeeld en nu gaan we die eventjes herhalen. Ik ga naar alle gedeelten en ik zeg even aantikken en dan gewoon herhaal en dan blijft dat drumritme het hele stuk door klinken. We gaan nu nog een instrument toevoegen en we gaan opnieuw drums toevoegen, maar we doen het nu anders. Ik druk hieronder, linksonder, op het plusje. Vanuit het scherm wat ik nu krijg, ga ik nu naar de smart drums. Dus het slimme drumstel. Het slimme drumstel werkt eigenlijk als een drummachine of een drumgenerator. Je kunt met de dobbelsteen gooien en dan begint hij te spelen. Hieronder linksonder zit de dobbelsteen. Zo heb je altijd een ritme dat past bij het nummer. Of het mooi is, dat hangt er vanaf. Je kunt natuurlijk een paar keer gooien met de dobbelsteen om verschillende ritmes te krijgen. Wat ook een mogelijkheid is, is dat je instrumenten hier uit het menu rechts sleept en zo voeg je instrumenten toe. Als je het instrument boven zet, wordt het harder, beneden wordt het zachter. Links is het eenvoudiger en rechts is het complexer. Dus stel ik neem een snare drum en ik doe hem heel zachtjes en eenvoudig. Dan komt hij hier. Of ik doe hem hard en druk. Goed. Wat ik ga doen is, ik ga een ritme nemen, maar ik heb dan net de basdrum en de snaredrum ingespeeld. Dus ik ga gewoon een ritme uitkiezen, maar zonder basdrum en snaredrum. Ik neem de gewone Classic Studio Kit, normale drumgeluiden. Ik ga een paar keer met de dobbelsteen gooien. Nou, deze is wel oké. Dan haal ik de basdrum eruit. Ik haal de snare drum eruit en ik doe er nog wat conga's bij. Ja, hier ben ik tevreden mee. Dit ga ik opnemen. Ik ga weer naar het gedeeltetje B en daar ga ik het opnemen. Ik druk nu op de rode knop en als het goed is neemt hij hem nu op. Nou. Dat was de opname en ik ben zeer tevreden over wat het geworden is. We gaan terug naar het spoor, naar de sporen. En dan zien we hier, als we alle gedeelten nemen, wat we net hebben opgenomen staan. Ik ga dat eventjes herhalen en dat loopt dan zo door tot het einde. Dus dat is het resultaat.